het start zijn. Hero coureurs, veel succes voor de volgende riders today. A lot of success. Grote gezelschap hier uit ons zicht verdwijnend op weg voor een tocht door de Kempische Dreven. 186 kilometer lang. Ik ben al van vorig jaar, Tim Kerkhoff doet het er rustig aan. Achter in het peloton. De wedstrijd bij Nieuwelingen meisjes pakt uiteraard weer een punt in die stand tot de leidersprijs. Vandalen hebben vannacht een spoor van vernieling uit. Informatie uit de Simo Pommelder Camp en ook zojuist doorgekregen via de live Twitter van de nationale topcompetitie. Is dat de eerste groep in de wedstrijd het tempo dat zak in. Heeft ook de achterblijvers de kans gekregen om terug te keren in dat grote peloton. Laat in de wedstrijd hier voorbij komend, onder aanvoering van Bronwyn McGregor uit Nieuw-Zeeland. Zij gaan ze strijden om de zege met Winanda Spoor aan het pit. Wie pakt hier de hoogste eer? Het wordt beslist hier op de meet tussen Winanda Spoor en aan het pit. Prachtige zege voor Winanda Spoor. Er wordt de tweede zege in het kader van het Medisol Eindhoven Camperklassement in de historie voor Winanda, anders wel enkele jaren geleden ook in Marhezen. We gaan de sprint krijgen vanaf de derde plaats. Wie gaat straks vergezellen? De naam is 1 en 2. We gaan het sprintduel krijgen met Monique van der Rey. Die gaat derde worden. Roos Hogeboom blijft leidster in het klassement. Kelly Martjes komt hier binnen. En ook de aankomst van Kirsten Peton. Van de zesde plaats voor Kirsten Peton van Jos Grond Lady Force in de prachtige roze trui. Aankomst hier van Rieke van Witsenburg. Helpmate cyclelifting. Meekomen. En dat is Wout Kapteins. Komende zaterdag uiteraard in de kermisrondelwest over de plaatselijke favoriet. Davy Kuipers finisht hiervoor in het peloton. Doet dat ook met Willemieke Meinders. En ook de overige deelnemers die druppelsgewijs over de meet komend. Hier gaan we de passage krijgen van de leidersgroep. Geef ze een geweldig applaus hier met Tim Kerkhoff die de koppositie inneemt met naam van Sint Maartensdijk. Met daarbij ook Rick Rottema met Robbie van Bakel en Giel Breukelman. 40 seconden is een voorsprong. Laatste twee grote rondes van 11 kilometer gaan in. Grote peloton hier onder uw applaus. De man van Beat Cycling voert de voorsing hier op kop. Sleurend van dat peloton, Alex Mengunas. Hier tussen de wagen is wellicht door pech op achterstand gekomen. Gaan we de doorkomst krijgen ook van Wietsekamp. Toen daarvan de presentatie verrichten van het team door volgers van het Babydump Cycling Team. Mannen dus Rick Rottema en Daan van Sint Maartensdijk bevinden zich ook voorin bij de leiders. Ook in de begeleidende motorrijders die ook vandaag weer zorgen voor een optimale beveiliging van de wedstrijdcaravaan. We gaan voor de laatste keer hier voorbij komen in deze 70ste CIMAC omloop der Kempen. 15 seconden. Ook de geweldige medewerking uiteraard van Camp2Go op zoek naar een nieuwe caravan of camper. Bezoek dan de Pinkstershow van Beroka aan Westerhoven en van Eikervens in Hapert. Ook de wagens hier aanwezig van de Driessche Autogroep als vertegenwoordiger van 10 officiële dealerschappen en aanbieder u van universele mobiliteitsoplossingen op zowel particuliere als zakelijke markt in Eindhoven, Helmond en Valkenswaard. En ook hier voorbij de aankomstlijn staat de Maserati te schitteren van de Driessche Autogroep. Nog steeds voorsprong schommelend rond die 30 seconden.
En als ze dadelijk hier voorbij gaan komen, gaan we uiteraard onze hand op elkaar brengen. Uw steuntje in de rug voor de kop van de wedstrijd, voor de koplopers. Gaan de laatste 11 kilometer in, hier komen ze met Rick Otterman, met Daan van Sint Maartensdijk, Robby van Bakel voorin, Tim Kerkhoff, Giel Breukelman. Dat zijn de 15 oren in de grote finale van de CIMAC Omloop der Kempen. We gaan kijken naar het drietal achtervolgers die ook uw steuntje in de rug nodig hebben. We gaan hier de laatste 11 kilometer in. Laatste omloop, ook in deze groep bevindt zich Daniel Abraham Gebroe van het Beach Cycling Club, de Olympische kampioen. Nog steeds gebroedelijk bij elkaar het vijftal aan de leiding onder aanvoering van Robby van Bakel uit een roemrijk Deurnes wielergeslacht. Opgaande van de 70ste CIMAC Omloop der Kempen. Complete wagenpark van de Driessen autogroep dat hier ook voorbij gaat komen. Onze cameraploeg uiteraard van Flavio's. Het gaat om de prachtige beelden die te zien zijn komende donderdagavond bij de Home of Cycling Eurosport. Met de vijf koplopers gaan we de laatste 1000 meter in, de laatste kilometer. We kijken reikhalzend uit, ginds in de verte, naar die laatste bocht voor de aankomstlijn. Daaruit moeten ze dadelijk gaan komen. Het vijftal dat de finale vandaag gekleurd heeft. Van die 187 kilometer lange wedstrijd, de CIMAC Omloop der Kempen. Voorsprong van de koplopers, 25 seconden. Je hoort de finale muziek van Peters Geluidstechniek. We gaan ons opmaken voor de finale van de CIMAC Omloop der Kempen. Met het vijftal Robby van Bakel, Tim Kerkhoff, Rick Otterma, Daan van Sint Maartensdijk en Giel Breukelman. Commandowagen van de politie daar in de verte in het vizier. Draai nu de finishstraat in, het vijftal aan de leiding. We gaan ons opmaken voor een schitterend schouwspel. De apotheose van deze prachtige wielerdag wordt de eindsprint zo dadelijk hier van de vijf koplopers. De eindsprint gaat van ver af worden ingezet. Wie pakt hier de hoogste heer op weg naar de eindstreep? We gaan ze binnenhalen met een geweldig applaus. Gaat hij weer opnieuw een zegen pakken, net zoals vorig jaar? Is hij oppermachtig vandaag in de eindsprint? Nee, want we gaan de zegen krijgen hier. Een geweldige sprintzegen hier voor de man van de Lecto Cycling Team. Wat een mooie zegen voor de voormalige nationale kampioen, voor Daan van Sint Maartensdijk. Voormalige Nederlands kampioen bij de junioren. Notting. Mooie prestatie ook voor Daniel Abraham Gebroe. Dat geldt zeer zeker ook voor deze man van Dordrecht Unified in Groningen, die ook een geweldige koers heeft gereden vandaag. Hier de sprint van de peloton, ook naar een man van Alecto. Alecto Cycling Team vandaag hier de dienst uitmakend. Waren met twee voorin vertegenwoordigd.